Er is in de verbouwing is er een stuk van het gebouw waar de sprinklerinstallatie daardoor daar niet kan werken. Via de normale constructies die er zijn. En daar is ook er is ook een lekkage daar geweest. Dus dat stukje wat het aanstuurt is kapot. En de brandweer staat er vanwege de bypass. Dus dat is nu eigenlijk, ze hebben dus hun normale slangen aangesloten op het systeem. Waardoor de brandweer ervoor zorgt, mocht er brand zijn, dat er wel gewoon de sprinklers werken. Dus zij zijn zeg maar nu het apparaat wat tijdelijk uit werking is. Omdat het bij die verbouwing hoort. En we verwachten dat dat nog een kleine week duurt. Maar dan heeft het totaal 3 weken geduurd. Ja. Maar het is in controle, dus de sprinklers werken gewoon. Maar het is natuurlijk niet zoals het hoort. En ik ben heel dankbaar dat de brandweer ons gewoon ook daarmee helpt. En dat is natuurlijk wel ook het gevaar van in een bestaand pand gaan verbouwen. Moeten jullie betalen voor die extra service? Nee, dat heb ik ook al gevraagd. In Nederland zou dat namelijk wel het geval zijn. Ja, hier soms moeten we ook betalen. Maar dit is natuurlijk wel voor de grote veiligheid. We hebben maar 1 ziekenhuis op het eiland. Daar moeten we gewoon heel eerlijk over zijn. Dus we moeten ervoor zorgen dat het open is en dat het veilig is. En dat we elk grote accident, calamiteit en individuele gevallen gewoon goed kunnen oplossen. Dus ik ben heel blij dat de brandweer ons helpt. En het had, denk ik, anders gekund. Maar er zijn een aantal dingen in deze verbouwing die gewoon onhandig zijn in de planning en in de verbouwingsfase. En daar heeft waarschijnlijk ooit iemand heel goed over nagedacht. Maar in de praktijk is het soms toch anders.